En dan is het eigenlijk de beurt aan onze eerste gastspreker, Dennis de Gruyter. Dennis is filosoof, schrijver, spreker, docent, consulent en filosofisch vormgever. Filosofie is volgens Dennis pas zinvol als het ons helpt in het alledaagse leven. En zijn project Doen door Denken groeide inmiddels uit tot een zeer volwaardige stoïcijnse praktijk met Dennis als stoïcijns consulent. Zijn bijdrage vanavond draagt de titel De Weg van Seneca. We gaan dieper in op de vaststelling dat we met z'n allen gehaast leven, omdat we voortdurend het gevoel hebben dat we tijd tekort komen. Maar volgens Seneca hebben we echter meer dan tijd genoeg. Dennis, ik geef met heel veel plezier het woord aan jou. Dankjewel, Bart. En ik wil beginnen met iedereen te bedanken die mij heeft uitgenodigd voor deze presentatie te kunnen geven. En ook aan iedereen die hier bij aanwezig is. Welkom allemaal. Ik vind het heel jammer dat ik niet fysiek in Gent kan zijn. Gent is een van mijn lievelingssteden, omdat ik een groot fan ben van de schrijver Jean Rey, John Flanders, Raymond Kramer. Dus ik ben een aantal jaren geleden ook met zijn boek in de hand nog eens een paar keer door Gent gaan wandelen om een aantal locaties te vinden uit zijn leven. Ik had gehoopt dat ik dat weer kon doen, maar wie weet, een volgende keer zit dat er wel in. Goed, ik ga met jullie de weg van Seneca proberen te bewandelen vandaag. Ik ga daar ongeveer 20 minuten voor nemen, want ik vind het fijn om van gedachten te wisselen over ideeën. En dan ben ik ook niet te lang aan het woord. Wat wel belangrijk is, is dat ik even met jullie een kleine presentatie ga delen. En als het goed is, komt die nu tevoorschijn. En als dat niet zo is, dan hoor ik graag van de organisatie dat dat niet het geval is. Maar ik denk dat die zichtbaar is. Yes, ik krijg de duim omhoog. Hartstikke mooi. We gaan vandaag even kijken naar de weg van Seneca. En wat ik met jullie wil gaan doen is het volgende. Eens even kijken. Ja. Ik wil met jullie eens kijken naar een ander aspect van stoïcisme dat niet zozeer onderbelicht is, maar in mijn ervaring als consulent in de stoïcijnse praktijk wel het meeste boven komt drijven. En dat is een probleem hoe we stoïcijns kunnen leven in tijden van overvloed. Want veel populaire boeken op dit moment die gepubliceerd worden, zoals Obstacle is the Way en recent ook een aardige van Bill Irwin, The Stoic Challenge, gaat over dat stoïcijnse idee dat we in goede tijden ons moeten voorbereiden, ons moeten trainen op het komen van slechte tijden, zodat we op dat moment, als het zover is, juist kunnen handelen en juist kunnen leven. En heel veel slechte tijden of tegenspoed gaat natuurlijk onvermijdelijk komen. Dat kunnen voorbeelden zijn van natuurlijke tegenspoed. We worden ziek of we worden ouder of mensen in onze omgeving vallen weg. Maar het kan ook sociaal zijn dat we onze baan verliezen of dat we onze relatie ten einde komt met onze partner. Enzovoort, enzovoort. Wat we dan vaak zien is dat we heel veel voorbeelden krijgen van mensen die als het ware bijna triomferen in tijden van tegenspoed. Zo is een aardige introductie bij de Stoic Challenge van Irvine, maar Ryan Holiday doet dat ook in The Obstacle is the Way. Dus dat we heel veel voorbeelden krijgen van mensen die echt hele zware tegenspoed krijgen en dan als het ware ook triomferen. Er zit een bepaalde heroïek in. Bill Irvine die geeft het voorbeeld van een meisje wiens arm wordt afgebeten door een haai, maar zij wordt uiteindelijk een van de grote surfers in haar land. Of Neil Armstrong die bijna om het leven komt in een crash, maar niet echt onder de indruk is en vervolgens op de maan landt. Of Stephen Hawking die krijgt te horen dat hij ALS heeft, zich steeds meer minder kan doen en toch uiteindelijk een genie is en blijft en wordt misschien zelfs wel. Dat is vaak de focus van de Stoa. Maar wat is het probleem, of wat kan het probleem zijn voor ons op het moment dat die tegenspoed niet komt? Stel je voor dat je in tijden van voorspoed blijft leven. Hoe kun je dan goed stoïcijns leven? Dat is de vraag eigenlijk waar heel veel mensen in de praktijk mee binnenkomen.
En vandaar dat Seneca een aardig voorbeeld is, omdat dat een man is die in voorspoed grotendeels leeft. In materiële voorspoed natuurlijk. Hij heeft natuurlijk ook zijn tegenspoed daarin. Maar hij wordt als het ware omringd door eigenlijk alle keuzes tot interessante, voorspoedige dingen die hij zou kunnen doen. Hij zou natuurlijk net zo kunnen zijn als Nero, zijn leerling. Maar hij kiest er uiteindelijk niet voor. En misschien is dat wel zwaarder zelfs. En hier zien we een portret van Seneca. Er zijn heel veel portretten gemaakt van een van die momenten van tegenspoed voor hem. Wanneer Nero hem opdraagt om zelfmoord te plegen. Dan zien we hier dat hij dat probeert te doen. En misschien weet het wel. Maar dat lukt allemaal niet zo goed. Dus het verhaal wordt steeds nader. Er worden aderen opengesneden. Er worden hete baren klaargezet. Er wordt gif toegediend. En uiteindelijk, na heel veel lijden, komt Seneca om het leven. En dat is een bepaald ideaal van de Stoïcijn, die leert te sterven, die zich leert voor te bereiden op het ernstige wat komen gaat. Wat wel grappig is aan dit schilderij, is dat dit eigenlijk helemaal niet Seneca is. Lange tijd hebben we gedacht dat de buste die je op de rechterkant ziet, dat Seneca was. En dat is typisch, ja, je ziet bij een echte man die moe gestreden is bijna, die tegenspoed heeft overwonnen. Maar dit is wat we tegenwoordig noemen de pseudo-Seneca, niet de echte Seneca. Een later buste die van hem is gevonden, is de buste aan de linkerkant. En hier zien we een Seneca die er goed doorvoed uitziet. Die blijkbaar goed heeft gehad in zijn leven. En dat goed hebben in het leven, dat brengt zijn eigen risico's en gevaren met zich mee. En daar gaan we eens even naar kijken. Want Seneca die heeft een prachtig stuk geschreven, De Korte Duur van het Leven, waarin hij beschrijft waar mensen allemaal aan ten onder kunnen gaan op het moment dat ze het eigenlijk heel erg goed hebben. Of dat ze heel veel mogelijkheden hebben, omdat ze rijk zijn, omdat dat ze in een goede omgeving, dat ze een bepaalde status hebben, enzovoort, enzovoort. En ik denk vaak dat Seneca in die zin een voorbeeld is voor ons vandaag de dag. Mensen die het over het algemeen ook wel goed hebben. Mensen die het slecht hebben tegenwoordig, die hebben het vaak nog beter dan de gemiddelde koning uit de middeleeuwen. En de gevaren die dat met zich meebrengt in hun voorspoedige leven, die zijn veelvuldig. Maar een van die belangrijkste gevaren die Seneca signaleert, is het verkeerde of onbedachtzame gebruik van onze tijd. En hier komen we ook op dat punt dat veel mensen klagen dat het leven te kort is, dat ze te weinig tijd hebben. Terwijl Seneca stelt, nee, we hebben eigenlijk tijd genoeg, alleen we gebruiken het verkeerd. Hij gebruikt ook daar het voorbeeld van, zeg maar, een wijs persoon die 1 euro krijgt, om het maar even in onze tijd te houden, en een dwaas persoon die 1 miljoen euro krijgt, dan zal de wijze aan het eind van het jaar meer geld hebben dan die dwaas die 1 miljoen euro kreeg. Wat is nou precies het probleem met dat onbedachtzame gebruik van onze tijd? Nou, dat is dat we onszelf als het ware kwalijk nemen dat we, als we aan het eind van ons leven zijn gekomen, vergeten zijn om te leven. En Seneca zegt ook van de meeste mensen die bestaan eigenlijk alleen maar, ze leven niet echt. En dat komt omdat, wederom, zij op de verkeerde manier omgaan met hun tijd. En er is één klein fragment wat ik even wil voorlezen uit De Korte Duur van het Leven, waarin hij als die ware zegt, als we een oud persoon vragen van, nou, wat heb je nou eigenlijk gedaan in je leven, als je terugkijkt naar je leven, wat vind je daar dan van? Dan krijgen we als het ware dit. Dus hij vraagt aan die persoon, probeert u zich eens te herinneren wanneer u zeker wist wat u van plan was, hoe weinig dagen verliepen zoals u zich die had voorgenomen, wanneer u uzelf ter beschikking stond, wanneer uw gezicht zijn natuurlijke uitdrukking droeg, wanneer uw ziel niet in verwarring was, wat u in een zo lang leven werkelijk gepresteerd hebt, hoeveel uw leven weggegrist hebben zonder dat u zelf merkte wat u verloor, hoeveel u is afgenomen door verdriet om niets, dwaas plezier, hebberige begeerte, vleiende contracten, hoe weinig u is overgebleven van wat uw eigendom is. U zult zien dat u altijd te vroeg sterft. Hoe komt het dan?
En dit is een aardige. Jullie leven als zouden jullie altijd leven. Nooit zijn jullie je bewust van je broosheid en hoeveel tijd er reeds voorbij is. Dat merken jullie niet op. Jullie verspillen je tijd als putten jullie uit de overvloedige volheid der tijden, terwijl ondertussen juist de dag die aan een bepaalde persoon of zaak geschonken wordt, misschien wel de laatste is. Alles vrezen jullie omdat jullie je sterfelijk voelt. Alles begeren jullie hartstochtelijk omdat jullie je onsterfelijk voelt. En daar zit het probleem. Daar zit de crux voor Seneca. We vrezen als een sterfelijke. We zijn in principe bang voor heel veel dingen waar we niet bang voor zouden hoeven te zijn. En we begeren als een onsterfelijke. We begeren heel veel dingen waar we uiteindelijk niets aan hebben. En we zijn onze tijd aan het kwijtraken. Nou, laten we dit allemaal eens even in een stoïcijns kader plaatsen. Dan zien we hier, hebben we de cirkel als het ware van wat binnen onze controle ligt en wat buiten onze controle ligt. Volgens de filosoof Epictetus is dat ook de basis van de SOA. Wat ligt binnen onze controle? Dat is hoe wij kiezen ons te verhouden tot de dingen om ons heen. En dat doen we op basis van de deugdethiek, van wijsheid, rechtvaardigheid, moed en matigheid. En al die dingen daarbuiten, zoals leven en dood, genot en pijn, rijkdom en armoede, die liggen buiten onze controle. Dus dat is het eerste. Het tweede, wat ook een interessante is, wat Epictetus zegt, is we moeten op de juiste manier omgaan met onze indrukken. De zintuigelijke indrukken die we krijgen, daar voegen we vaak iets aan toe. Dat noemt hij epileen. We voegen daar een soort van innerlijke dialoog aan toe, waarin we evalueren wat er nou eigenlijk precies gebeurt en wat we daarvan vinden. En daarin kunnen we ons natuurlijk voortdurend vergissen op het moment dat we denken dat rijkdom of status goed voor ons is, terwijl we er eigenlijk later achter komen dat dat helemaal niet goed voor ons is, maar misschien zelfs slecht voor ons, of dat we niet erop voorbereid zijn op het moment dat dat weg is. Een ander belangrijk Grieks begrip daarbij is axia, is dat we de juiste waarde hechten aan datgene waar we mee bezig zijn, aan de indruk die we binnenkrijgen. Hechten we de juiste waarde aan ons karakter, aan onze deugden, of hechten we te veel waarde aan status, rijkdom of genot? Nou, de stoïcijnen die richten zich natuurlijk op dat innerlijk als een voorwaarde voor bestendig geluk. En dat wordt ook al genoemd zorg voor de ziel. We moeten voor onze ziel zorgen om op de juiste manier het onderscheid te kunnen maken tussen wat binnen en buiten onze controle ligt. En om de dingen die gebeuren, de indrukken die we krijgen, de juiste waarde mee te geven. Dat is een werk in uitvoering, wat natuurlijk voortdurend doorgaat. De Franse historicus-filosoof Pierre Hadot, gaan we straks even naar kijken. Die spreekt in dat opzicht van zelfcoherentie, dat we proberen steeds coherenter als het ware te leven. Steeds coherenter binnen onszelf te zijn, maar ook in relatie tot de ander en tot de wereld. Je krijgt het idee van eudaimonia, het geluk ligt daarin en het geluk is hetzelfde als het ware als gelukt zijn, als mens. Maar in tijden van overvloed of voorspoed weten we vaak ook niet goed wat nu binnen onze en buiten onze controle valt. En gaan we vaak niet juist met onze indrukken om. Er zit een bepaalde paradox in, is mijn gevoel soms. Dat op het moment dat het slecht met je gaat, dan is het al logischer of soms zelfs makkelijker om een stoïcijnse positie in te nemen. Waarom? Omdat je als het ware gedwongen wordt. Je hebt weinig andere keuzes dan de weg te gaan die je wordt gegeven. Als ik een voorbeeld uit mijn eigen leven mag nemen, een aantal jaar geleden verloor mijn vrouw haar baan en moesten we opeens met een gezin van vier van heel weinig geld rondkomen. Dat was mijn salaris. En dat was op dat moment gewoon wat het was. Op dat moment werd het iets eenvoudiger voor mij om stoïcijns te leven, want die klappen die ik kreeg, die ging ik gewoon incasseren en ik ging het beste ervan maken. Maar enkele jaren later kreeg ze haar baan weer terug, of een andere baan terug, waardoor het weer beter ging met ons. En ineens merkte ik voor mezelf dat het moeilijker werd om stoïcijns te leven, omdat er meer opties waren. Er waren meer dingen die ik kon gaan doen. En daardoor werd het ook een hardere vorm van disciplinering voor mezelf om dat stoïcijnse vast te houden. En dus niet druk te gaan worden, niet te veel aandacht te gaan besteden aan externe zaken die dankzij die financiën opeens binnen bereik kwamen. En ik merkte heel duidelijk ook dat het juiste omgaan met de tijd ook daarin heel erg belangrijk werd.
Want we komen in een situatie dan terecht, en dat is ook een citaat hier onderaan de slide van Seneca, waarin hij zegt, al die mensen die zo druk zijn, die denken dat ze tijd tekort komen, terwijl ze geplukt worden en plukken, terwijl de een rust, de rust van de ander verstoort. Terwijl ze over en weer gelukkig zijn, leven ze intussen zonder vrucht te dragen, zonder te genieten, zonder hun ziel verder te ontwikkelen. En vooral dat laatste merk ik bij mezelf, mijn zorg voor de ziel is in deze tijden van voorspoed, is eigenlijk aan het stilstaan. Moet ik me op dit moment gaan trainen om me weer voor te bereiden op tijden van tegenspoed? Of ligt nu mijn uitdaging in het trainen om die tijden van voorspoed te kunnen trotseren, als het ware? Want die tijden van voorspoed die brengen een hoop risico's met zich mee. Seneca geeft in de korte duur van het leven een aantal voorbeelden die aan iedereen die ik ze heb voorgelegd herkenbaar overkomen. Er zijn bijvoorbeeld mensen die voortdurend hun ambities volgen en een bepaalde status willen hebben. Dat zijn voornamelijk de mensen die het politieke leven of het bestuur in willen gaan. Dat zien we in Rome, maar vandaag de dag ook. En, zegt Seneca, op het moment dat ze dat eigenlijk doen, worden ze het eigendom van iemand anders. Iemand anders neemt hun tijd voortdurend in beslag en ze hebben steeds minder tijd voor zichzelf, voor hun eigen zorg voor de ziel. En ze klagen dan eigenlijk ook voortdurend en ze verlangen naar het moment dat ze die status die ze zo ambiëren, dat ze die weer neer kunnen leggen. Als ze met pensioen gaan bijvoorbeeld, dan zijn ze er eindelijk van af. Wat natuurlijk eigenlijk een hele treurige paradox is, datgene wat je wil, dat dan je grootste last wordt. Maar een andere categorie die Seneca noemt, zijn de mensen die voortdurend op zoek zijn naar lichamelijk genot. Wat uiteindelijk een bodemloze put wordt natuurlijk. Want ze worden voortdurend heen en weer geslingerd naar tussen hun lust voor iets. Maar ze zijn tegelijkertijd ook voortdurend bang om het weer kwijt te raken. En als ze het niet hebben, dan zijn ze er weer naar op zoek. Dus ze zijn voortdurend ook daarin het eigendom van hun eigen lust als het ware. Een andere belangrijke groep van mensen die niet goed met hun tijd omgaan, zijn de mensen die voortdurend hun hoop en verwachtingen op de toekomst richten. Het gaat nu niet goed, hopelijk gaat het morgen beter of wie weet wat er morgen nog allemaal kan komen. Degene die dat doet, zegt Seneca, die verliest het vandaag. En Marcus Aurelius is daar ook uitgesproken in. Een mens verliest altijd het nu. Verliest nooit het verleden, want dat is al geweest. Het verliest ook nooit de toekomst, want het moet nog komen. Als je op die manier bezighoudt, dan verlies je altijd wat er nu is. En voor je het weet, is nu voorbij. Een andere categorie die veel mensen ook herkennen is de oppervlakkigheid. En soms zijn er wel mensen die zeggen van ja, inderdaad, ik moet wat beter met mijn tijd omgaan. Ik moet wat meer tijd met andere mensen doorbrengen. Maar vervolgens zitten ze dan wel bij elkaar, zegt Seneca, maar ze doen niet echt iets met elkaar. Ze zijn alleen fysiek in dezelfde ruimte bij elkaar, maar ze investeren als het ware niet in hun relatie met de ander. Als je tijd als geld ziet, dan is dat geld alsnog over de balk gesmeten. Die tijd ben je kwijt. Je krijgt er uiteindelijk niets voor terug. En als laatste categorie zijn de mensen die denken dat ze hun drukte kunnen ontsnappen door zich met vrije tijd bezig te houden. Maar eigenlijk lijden aan die vrije tijd. Want die vrije tijd vullen ze voortdurend met van alles en nog wat, waar ze zich vervolgens ook weer druk om maken. Dus Seneca geeft het voorbeeld van iemand die kostbare vazen verzamelt. Die ligt heel de nacht wakker bij het idee dat een van die vazen om zal vallen. Of misschien dat zijn collectie nog incompleet is. Hetzelfde zouden we tegenwoordig misschien kunnen zeggen over een postzegelverzameling of andere zaken die je voor vrije tijd benutten. Dit zijn als het ware de problemen, zegt Seneca, van de drukke mens. Nou zijn er wel mensen die zeggen, zouden we ons dan niet uit dat drukke leven kunnen terugtrekken? Is dat nou niet een hele goede optie daarvoor? En hier zien we een schilderij van de tuin van Epicurus. Want de Epicuristen, de hedonisten, die hadden natuurlijk dat ideaal van we trekken ons terug uit de maatschappij en we genieten als het ware met elkaar. Voornamelijk van de filosofie, door te filosoferen, maar ook door eenvoudige natuurlijke behoeften te bevredigen. Hier zien we daar een mooi voorbeeld van. Maar dit past niet in het Stoïcijnse plaatje volgens Seneca. Want als Stoïcijnen zijn wij altijd actief. Of de Stoa verwacht als het ware, als een soort van plichtethiek, dat wij actief zijn. Wij zijn nooit geïsoleerde individuen op onszelf. We staan altijd in relatie tot de wereld en tot de ander. We zijn sociale en politieke wezens. Wij zijn burgers van de kosmos. Dus er wordt ook van ons verwacht dat wij door middel van
het sociale leven, het politieke leven, bijdragen aan het welzijn van anderen, maar dus ook aan onze eigen zorg voor de ziel. Want deugden als moed en rechtvaardigheid, ja, die kun je alleen maar indirect oefenen door de wereld in te gaan en te engageren en te participeren met die wereld. Dus terugtrekken is geen optie. We moeten die wereld in, maar dan komen we weer bij de basis van de Stoa. Het enige wat ons op dat moment kan helpen is het juiste omgaan met de indrukken, de juiste epileïn daaraan te koppelen, de juiste innerlijke dialoog. Dus goed evalueren, goed beoordelen, wat gebeurt hier nu precies en wat moet ik daarmee doen. En dus ook de axia, de juiste waarde hechten aan de dingen die gebeuren. En dan is het interessant om even naar Pierre Hadot te gaan, want dit is ook iets wat u misschien wel herkent. Heel veel van wat Seneca zegt, daar zullen wij allemaal wel enigszins mee, instemmend mee knikken. Van ja, inderdaad, dat klopt wel. Maar het alleen maar horen is niet voldoende. Net zoals de regels van het voetbal kennen, je niet automatisch tot een goed. Spirituele oefeningen die ons helpen om de tijd die ons rest op de juiste waarde te schatten. En die spirituele oefeningen die zijn voornamelijk dank aan Pierre Hadot, hier links. Ik denk nog wel steeds de autoriteit, ook vandaag de dag nog, op de Stoïcijnse filosofie. Als een levensfilosofie die in de praktijk in actie moet worden gebracht. En niet alleen maar als een soort van systeem moet worden overgedragen. En de spirituele oefeningen van de Stoa, die kenmerken zich door prosoche, door het bedachtzaam zijn, met aandacht en met intentie in de wereld te zijn en je taken op je te nemen. En het maakt het filosofisch door als het ware een mix te hebben tussen toewijding in het leven. We participeren, we engageren dus met de wereld. Er is een bepaalde toewijding, we springen als het ware erin. En tegelijkertijd, door filosofisch te bevragen, bevreemden wij ons een beetje van diezelfde wereld waar we in zitten, zodat we ruimte kunnen creëren om ook te evalueren of dat wij goed bezig zijn. Nou, die toewijding en die vervreemding, die kun je oefenen met drie spirituele oefeningen die je direct zou kunnen inzetten. En de eerste is het bezoeken van kerkhoven, van begraafplaatsen. Dit is een, als het ware, een fysieke confrontatie met de eindigheid van tientallen mensen die zich daar in de grond bevinden, die het leven al hebben geleefd. Sommigen zijn vroeger gestorven dan u, sommigen zijn later gestorven dan u, maar het daar rondlopen met intentie plaatst heel veel zaken in perspectief. Heel veel tijd die je kwijt bent geraakt aan inconsequentiële zaken, die zijn opeens minder belangrijk als je loopt in deze akker van God, zoals het wel eens wordt genoemd. Vorig jaar ben ik met 45 cursisten over de begraafplaats in Amersfoort gaan lopen, waar veel oorlogsslachtoffers liggen. En een van de opdrachten daarbij was om de intentie zo groot mogelijk te maken. Er mag niet met elkaar worden gecommuniceerd. Want praten kan de spanning die hier tot stand komt doen afvloeien. Dus we lopen alleen over het kerkhof en we praten niet met elkaar. En alleen dat is alweer een soort van moment dat kan leiden tot wat Pierre Hadot transformatie noemt in die zelfcoherentie. Dat we coherenter worden met onszelf, dat we meer kunnen zien waar de juiste waarde in ons leven ligt. Een tweede spirituele oefening, hij lijkt niet spiritueel, meer economisch, maar het is er eentje die Seneca zelf heeft, is dat we tijd als geld gaan zien. En we kennen deze uitdrukking natuurlijk wel de laatste in onze tijd. Tijd is geld. Maar Seneca draait deze helemaal om. Tijd is geld betekent vandaag de dag elk moment dat je niet hebt ingezet om te werken. En dat is geld dat je bent verloren. Maar Seneca draagt ons als het ware op om onze tijd als geld te zien. Als iemand naar u komt en vraagt om 100 euro, zult u wel twee keer bedenken.
Maar iemand anders die u lastig valt met allerlei zaken en waarvan u denkt, nou, ik moet maar luisteren naar deze persoon, die neemt eigenlijk nog een grotere, ja, een groter goed mee. En dat is de eindige tijd die u heeft. Dus soms is het heel goed om eens gewoon de tijd die u heeft op een dag als het ware te visualiseren als een eindige voorraad van geld. Welk geld gaat u deze dag, of welk bedrag gaat u deze dag inzetten voor welk onderdeel? En hoeveel blijft er eigenlijk over voor uzelf? Alleen al zo'n diagram te maken van hoeveel tijd in de vorm van geld gaat naar wat, kan soms al zeer confronterend zijn en kan ook weer helpen om die waarde als het ware helder te krijgen van het alledaagse leven. En als laatste is het filosoferen. Dit is de belangrijkste voor Seneca. En ik heb hier het Engelse woord doing philosophy, omdat dat die activiteit weergeeft. En het filosoferen met andere mensen, en niet zozeer academisch, maar meer gewoon alledaags met mensen over zinvolle, betekenisvolle of fundamentele zaken in gesprek gaan, is voor Seneca het summum bonum van het goed gebruik maken van je tijd. Want op dat moment, en hij geeft een heel mooi beeld, gaan we als het ware in dialoog met al die mensen die voor ons zijn gekomen die ook filosoferen. We sluiten aan bij een discussie die al duizenden jaren gaat en hopelijk nog duizenden jaren voorgaat. Eigenlijk kort doorgaat. Op dat moment worden we eigenlijk een onderdeel van die eeuwige beweging van het streven naar wijsheid, van Procopie, van vooruitgang maken in helderder denken en helderder leven. En als laatste, als we filosoferen, leggen we ook een totale connectie met die ander. We kunnen als het ware in de ziel van de ander kijken en wij staan ertoe dat de ander in onze ziel kijkt. En dat is ook een spirituele oefening waarin wij meer over onszelf te weten komen en over de ander en gezamenlijk beter gebruik maken van onze tijd. Nou, in dit korte bestek hebben we even gekeken naar wat de problemen zijn van overvloed volgens Seneca. En een van de belangrijkste problemen is het onjuiste gebruik van onze tijd. En hoe we onszelf kunnen confronteren om de stap te gaan maken op deze drie manieren om een beter gebruik te maken van deze tijd. Ik ben jullie dankbaar voor jullie aandacht. En ik geef het woord terug aan Bart. En ik stop mijn share. Hartelijk dank, Dennis, voor jouw zeer inspirerende lezing. Goed, ik ga mezelf zo snel mogelijk het zwijgen opleggen op één voorwaarde. Dat is als er iemand anders, een van jullie, een van onze aanwezigen, een vraag heeft, dan mag je zo vrij zijn om die te stellen door middel van het handje op te steken. Dat doe je dus onderaan bij reactions, kun je klikken, en dan raise hand en dan kom ik bij jou uit. En jullie moeten jullie zeker niet inhouden. Dennis is meer dan bereid om op alle vragen een antwoord te formuleren. Goed, Bo Postma, zie ik. Je hebt een vraag met jouw handje omhoog. Dus als alles goed gaat, dan kun je jezelf unmuten. En dan is het woord aan jou. Dank u wel. Ik heb een vraag over het bezoeken van een begraafplaats. Je had het over een intentie. Wat voor intentie kan het zijn? Is het best om die vooraf op te schrijven of daarover te discussiëren? Of moet je die helemaal voor jezelf houden? Wat het beste werkt is om die inderdaad voor jezelf te houden. Met welke intentie wil jij daar naartoe? Ja, want iedereen komt vanuit een andere achtergrond, heeft andere zaken. Dus het voorbeeld van vorig jaar was er een van de cursisten die erbij was, die had een kind verloren. Die ging met een andere intentie die begraafplaats op dan iemand van 18 of 19 die denkt dat de wereld nog helemaal klaar ligt voor haar. Die gaat een andere intentie daarop inderdaad. Ja. Oké. Okay, beantwoord dat je vraag een beetje zo? Ja, dat ja. Goed, ik zie hier in de chat zie ik nog een berichtje binnenkomen. Als ondertussen nog iemand een vraag heeft, dan kijk ik uit naar jullie handjes.
Ja, ik zie Christine Waterschoot heeft een vraag. Christine, als alles goed gaat, dan word je zo dadelijk unmute en dan kun je je vraag stellen. Ga je gang. Ja, dankjewel. Ik heb een hele korte vraag. Ik zou heel graag, als het mogelijk is, een definitie hebben van Dennis, van wat zie jij als een ziel? Wat is dat, een ziel? Dankjewel. Dat is wel een uitdaging, Christine, om een hele korte vraag inderdaad te stellen. Een kort antwoord. Ik ga mijn best doen. Als we het hebben over de zorg voor de ziel, dan hebben heel veel Griekse en Romeinse filosofen een verschillende inhoud of een verschillende definitie van wat die ziel nou precies is. Maar ze zijn het er wel allemaal over eens dat het belangrijk is om die ziel als het ware te verzorgen. Ze hebben allemaal hun eigen manier daarvoor. De sceptici die doen dat op een andere manier dan de stoïcijnen of als de cynici. Maar allemaal zijn het er over eens dat, en dat hebben ze van Socrates uiteindelijk als de basis, van je moet zorgen voor je ziel. Ik ga een beetje uit van een fenomenologisch uitgangspunt. En mijn boek over Jan Patočka gaat ook een groot gedeelte over die zorg voor de ziel. Is dat de ziel uiteindelijk in de basis een ervaring is. Dat je ervaart dat er iets is in jou dat anders is dan wat buiten jou is. En wat vervolgens de inhoudelijke invulling daarvan is, dat komt eigenlijk allemaal later. Dan kun je een christelijke invulling hebben van hij is eeuwig of onsterfelijk of individueel. Of een andere invulling dat hij zegt hij is onpersoonlijk, een onpersoonlijke kracht. Dat zijn verschillende dingen. Maar voor mij is het eerst de ziel datgene dat je ervaart dat iets dat anders is dan datgene van de rest in de wereld. En daar moet je op een bepaalde manier voor zorgen. En ik heb er dan voor gekozen om dat binnen een stoïcijns kader te doen. Om voor dat gedeelte in mij te zorgen. Ik hoop dat het een beetje een antwoord op je vraag is. Hartelijk dank, Dennis. Dennis, ik heb een vraag van iemand die een technisch probleem heeft met de microfoon. Dus ik zal de vraag zelf voorlezen als het goed is voor jou. Gerald die vraagt, wat is het grote voordeel om toch stoïcijns te willen leven in deze tijd van overvloed? Dat weten we al duizenden jaren, maar iedereen vergeet dat toch. Kun je daar een antwoord op formuleren? Ja, dat is een goede vraag. Als ik hem vanuit het perspectief van Seneca zou beantwoorden, dan zou hij zeggen dat het grote nadeel om niet stoïcijns te leven is dat we op een gegeven moment terugkijken op ons leven en erachter komen dat het voor niets is geweest. En er is een aardige cartoon, ik heb hem nog geprobeerd op te zoeken, maar kon hem niet meer vinden, van een man die op zijn sterfbed ligt, omringd door familieleden, en hij zegt, goh, ik heb er toch zo'n spijt van dat ik niet meer waardeloze rommel heb kunnen kopen in mijn leven. En dat is wel vaak waar natuurlijk waar op een gegeven moment achterkomen van, wij hebben ons leven verkwist aan waardeloze rommel. En het voordeel van het stoïcisme is dat het ons nu al kan richten op datgene wat daadwerkelijk waardevol is. En dat we niet aan het eind van ons leven erachter komen dat we eigenlijk een vergissing hebben gemaakt. Dus ik zou zeggen, dat is het grote voorbeeld om toch stoïcijns te leven in tijden van overvloed. Ik hoop dat ik die vraag een beetje beantwoord heb voor de vraagsteller. Hartelijk dank, Dennis. Ik kijk naar onze tijd en ik zie dat we inderdaad nog wel ruimte hebben voor een vraag. Ik zie Kathleen van de Vijver haar handje opsteken. Kathleen, als alles goed gaat, dan kun je zo dadelijk jouw vraag stellen als je de mogelijkheid verkeert om jezelf te unmuten. Ga je gang. Het stoïcisme wordt dikwijls in verband gebracht met het cynisme. Dat dan wel dikwijls verkeerd wordt begrepen. Kunt u die twee dingen eens aan elkaar koppelen of in tegenstelling brengen tot elkaar? Ja, ik dank je wel. Ik zal dat proberen, maar dit is natuurlijk ook een discussiepunt. Dus het kan zijn dat een van de latere sprekers denkt of zegt, dit klopt helemaal niet, wat Dennis nu zegt. Dus neem het op in die context. Ik heb het altijd zo gezien dat het cynisme is de extremere variant van stoïcisme, oftewel stoa is de gematigde variant van cynisme. Omdat stoa ook zegt, het is ook natuurlijk dat wij ons richten op bepaalde dingen, dat wij belang hechten aan bepaalde dingen, aan vriendschap bijvoorbeeld, of aan intimiteit, of misschien zelfs een bepaalde mate van comfort, een dak boven het hoofd, basisbehoeften.
Alleen we moeten oppassen dat we ons daar niet te veel aan hechten. Dus gaat het weer om de axia, de juiste waarde hechten aan datgene wat we hebben. Want die dingen die buiten ons liggen, die wij van nature graag willen hebben, zijn uiteindelijk niet voldoende om ons een gelukkig leven te geven. Dat is alleen die wending naar het innerlijke, naar het binnen. Dat cultiveren is de voorwaarde voor een goed leven. En daarbij is het voor de Stoa ook belangrijk, denk ik, dat de gevoelens die we soms kunnen hebben bij als we iets verliezen, dat we die ook accepteren. Als een geliefde uit mijn leven verdwijnt en ik voel daar een emotie bij, dan moet ik die ook accepteren zonder daaraan het slachtoffer te vallen, als het ware. Terwijl voor een cynicus, dat was de kritiek van veel stoïcijnen op de cynici, die wijst elke gevoel eigenlijk af. In die zin van, je moet sowieso geen gevoel hebben daarover. Daarvoor. En dus in die zin vind ik de Stoa ook iets realistischer en humaner dan het cynisme. En dat zou voor mij denk ik het grote verschil zijn. De gematigdheid en de extremiteit. Goed, dank je Dennis. Een allerlaatste vraag. Steven Verlot, ik zie dat jij nog een prangende vraag hebt. Steven, als alles goed gaat, kun jij zo dadelijk jouw vraag stellen. En kunnen we Dennis nog een tweetal minuten geven om daar een antwoord op te formuleren. Ga je gang. Okay, dus ik begrijp dat stoïcisme eerder gaat om verstandig omgaan met tegenspoed en met behoeftebevrediging en niet een filosofie van onthechting is. Denkt u dat het gevaar bestaat dat stoïcisme wel verkeerd begrepen wordt als een a priori installatie van ascese, berusting, onthechting van de ander, de wereld, de eigen verlangens, en dat waardevolle stoïcijnse principes oneigenlijk als instrumenten van zelfhandicapping en aangeleerde hulpeloosheid wordt ingezet? Ik denk dat ik nog 20 minuten nodig heb voor deze, Wok, maar ik ga hem proberen in 2 minuten te doen. Ik hoop dat, want er zit heel wat in deze vraag, hè? Er zit behoorlijk wat in verpakt, dus ik hoop dat ik hem recht doe. Ik moet gelijk even denken aan Epictetus, die vaak tegen zijn studenten in die colleges ook zegt van, jullie zijn alleen maar bezig met wat ligt er binnen en wat ligt er buiten mijn controle en zo als het ware jezelf steeds sterker in het leven te maken. Terwijl jullie die 2 andere zaken... rechtvaardigheid, moed, die zijn vaak samen, en zelfbeheersing, eigenlijk vergeten. Jullie zijn alleen maar bezig met dit gedeelte en niet met die andere gedeelte, dat je connecties moet maken met andere mensen, dat je gewoon in de wereld moet zijn met andere mensen en ook echt moet werken aan jezelf. Niet alleen maar qua denken, maar qua gedrag. En je ziet dat wel tegenwoordig zitten er, ik onderscheid 4 categorieën binnen de moderne Stoa, waarvan er eentje is die zich alleen richt op dat ik onthecht mij totaal van de wereld, van de ander. Ik doe wat ik wil en als iemand anders daar een probleem mee heeft, dan kan ik mijzelf daarvan isoleren door te zeggen, dat ligt buiten mijn bereik, wat die andere persoon vindt. Dus ook als ik die persoon sla of mishandel, als die daar emotioneel van wordt, dat ligt buiten mijn bereik. Dus daar ga ik me niet druk om maken. Wat binnen mijn bereik ligt, is wat ik doe. En dat is een soort van asociale insteek van stoïcisme. Terwijl het voor mij in de kern een sociale filosofie is. Dat je gericht bent op jezelf, maar tegelijkertijd op de ander en op de rest van de wereld. Ik hoop dat dat een beetje tegemoet komt aan deze. Want het is een terechte en ook een interessante vraag. Maar ik hoop dat die dit korte stukje daar recht aan doet.